En iedereen zat helemaal, ja, woe, woe. Mama, als het zo doorgaat en ik voel me echt, echt zwaar kut, hoeft het voor mij niet meer. Ja, jij wordt er nu emotioneel van, hè, merk ik. Dat was echt heel heftig. Ik heb ook niet het gevoel dat ik iets aan papa heb in de nacht. En dan zei, slapen. Joe, Kia en Niels hier. Mam, ik moet echt eventjes mijn hart bij je luchten. Dat kan natuurlijk altijd, lieverd. Mijn hart staat altijd open voor jou. Dat is geheel wederzijds. Alles open bespreken is een must bij ons. Inderdaad, met deze moeder en dochter podcast zetten wij ook ons hart open voor jou. Nou, even een theetje doen en praten met de zwarte bek. Ja, maar dan wel met takkenthee erbij, hè? Tuurlijk. Nou, hi, daar hi. Zitten we weer. Welkom bij een nieuwe aflevering. Ja, van onze podcast Hartepraat. Ik moet nog zeggen, ik ben nog heel brakkig, voel ik me eigenlijk. Ja. Wij hebben afgelopen weekend carnaval gevierd. En hoe? En hoe? Maar ja, één dag, hè? Geen nagaan. Ja, mensen die één gewoon dag. De 4 dagen doen. Ja, maar ik trek het niet meer dan één dag. Ik vond één dag al meer dan genoeg. Nou, luister. Ik zou het wel meerdere dagen kunnen trekken, maar dan moet ik die ene dag niet zoveel drinken. Ja, maar dan is het daarna niet meer leuk, hoor. Dan moet je gewoon echt daarvan een week bij. Ik heb nu al dat ik gewoon echt 2 dagen eigenlijk bij moet komen. Ja, je hebt last. Ik heb nu keelpijn. Ik ben moe. Huh? En ik heb dit heel, heel lang niet meer zo gevoeld. Want ik drink nooit. Nee. En nu drink ik 1 keer. Ik heb gelijk 2 bergen op mijn knar zitten. Ja. Ja. Joehoe. Hoe, hi. Hi. Ja. En ik voel me echt minder, ik heb minder energie. Ik ben echt gewoon moe, mijn ogen willen dicht. Ja, nou, nu even niet, want we zijn een podcast aan het opnemen. Ja, nee, klopt. Ja, dan gaan we nu even wakker blijven. En als we klaar zijn, dan heb hier ook koffie. Maar ja, cafeïnevrij, als heb je daar weer last van. Dat kind, hè, dat heeft een gebruiksaanwijzing, dat wil je niet weten. Ja, helaas. Maar hoe leuk was carnaval? Ik vond het wel echt heel leuk. Het was echt heel leuk. Voor het eerst zijn wij dus naar Den Bosch gegaan. Oeteldonk. Op z'n Oeteldonk, dus met jasjes aan, met emblemen erop en zo'n rood-wit-gele sjaal met handschoentjes. Ja. Helemaal voorbereid, het hele gezin. En Claudia was erbij. Mm-hmm. Nou, het was geweldig. Nou, het was echt heel en leuk. En wat zijn de mensen leuk en gezellig daar. Ja, nou, wij liepen van de ene naar de andere straat en we kwamen daar weer mensen tegen. We kenden helemaal niemand, nee. Maar ook weer wel. En ineens heb je met die in gesprek en met die. Ja. En dan sta je weer ineens in een kroeg en in Leven Nikke stonden ineens helemaal midden in een crowd. Helemaal te dansen en iedereen zat helemaal, ja, en wij zo van, ja, leuk. En op een gegeven moment waren we ineens in iemands huis, mochten we daar plassen. Ja. We hadden ineens een nieuwe moeder van, hi, ja, wij zijn hier. Hartstikke leuk. Ja. Willen jullie wat drinken? Nee hoor, hoeft niet, we gaan. Ja, nee, het was echt saamhorig, het was leuk. Ja, het ging snel voorbij en je ziet zoveel mensen, het was wel super druk. Ja, nou, wij kwamen aan en dan kom je al mensen tegen en je loopt en ineens was het alweer donker en we hadden nog het gevoel dat we nog moesten beginnen. Ja, nou, maar waar ik even naar terug wil, is dat het moment dat wij in de trein stapten. Toen was er een familie, een gezin met kinderen. En die gingen dus niet vermoedend met de trein om naar Den Bosch te gaan, om daar te shoppen. Of Eindhoven, ik weet het niet waar ze naartoe. Eindhoven volgens mij. Geen idee. Maar die mensen waren natuurlijk helemaal niet verkleed. En die zien een trein vol met allemaal mensen die op z'n Oeteldonks verkleed waren. Ja. In een hele leuke stemming. Iedereen was lekker bezig. En nou, die vrouw kreeg een paniekaanval. Ik zag haar ogen en ik zag, ze begon helemaal ja, helemaal overprikkeld. Ja. Die dacht, what the fuck? Zij dacht, ik haal geen adem meer, ik ga dood. Ja, dat dacht ze. En wij zeiden echt, wat doen jullie hier? En ze spraken dus ook Engels, maar wat doen jullie hier in de trein? Ja, we willen shoppen. Nou, wij moesten op zich ook van een klein beetje lachen. Want die mensen hadden ze waarschijnlijk helemaal niet door dat het carnavalstijd is. Nee, dat zijn gewoon toeristen. Dat weet helemaal niet. Ach, dat vond ik wel sneu. Ja. Maar desalniettemin, we stapten uit. Het hele perron, het hele treinstation. Vol niet met mensen die allemaal op z'n Oeteldonks waren. Ja, geweldig. Maar besef dat mensen echt gewoon 5, 6 dagen gaan. Of 4 dagen, toch? Oh, dat kan ook. 4 dagen. Ja, het kan ook wel meer hoor. Even kijken, maar die vrijdag, zaterdag, zondag, maandag. Ja, nee, wel 6 dagen ja, volgens toch mij. Wel. Oh. Nou, mij niet. Ja, gezien. Die doen dat. Maar ik kan me niet voorstellen dat die mensen 6 dagen lang vol tegenaan gaan qua drank. Want dat hou je niet vol. Tenminste, nee, ik zou dat niet volhouden. Nee. Nee. Ik ben na 1 dag dat ik al denk van, nou, laat mij maar even weer gaan met rust.
Joh, maar ik ben alcohol ook echt zo niet meer gewend. Nee, jij ook niet. Nou ja, ik drink af en toe zoals we een gezellig borreltje hebben met iemand, maar... Nou, ik niet eens eigenlijk. Nee, maar wanneer doen wij dat nou? Het is gewoon eens in de zoveel tijd dat wij een keer een drankje doen. Ja. Want als wij gewoon lekker thuis zijn met elkaar, dan is het gewoon munt, hé. Net als nu. Koffie. Ik je hebt nu koffie. Je hebt nu een keertje koffie. Ik heb een keer koffie. Je hebt een koffiemomentje. Geef ik heb net hoor. Al thee op. Is goed zo. Hey, maar gaan wij beginnen? Ja, let's go. Ga jij dit keer... Ik ga beginnen met voorlezen van het ingestuurde hartengedoe. Diegene wil overigens anoniem blijven. Hey, Kia en Ilse. Ik vind het super tof hoe open jullie naar elkaar zijn. Hebben jullie nog tips om serieuze dingen te bespreken met je ouders? Ik durf eigenlijk niet met mijn ouders te bespreken hoe het met mijn mentale gezondheid gaat. Mm. Anoniem dus. Ik vind dat wel zielig. Zo, maar dan voel je je ook alleen. Ja, dat kunnen wij ons eigenlijk niet voorstellen. Ik niet, misschien jij wel, maar ik niet. Nou, op zich waren mijn ouders wel open over dingen, maar ik zei inderdaad niet echt alles tegen mijn ouders. Maar dat is ook weer heel lang geleden allemaal. Maar als we even naar jou gaan, in dit verhaal, en Leven en Ruby. Mm-hmm. Ja, jullie bespreken eigenlijk echt alles met ons. Ja, maar het is eigenlijk gewoon zo gegaan, omdat jij bent 10 jaar thuis geweest. Ja. Je hebt niet gewerkt toen wij gewoon nog baby waren en echt klein ja, waren. Nog niet op school. Toen ben je er zo erg voor ons geweest. Ja. En, maar ook gewoon daarna ook en... alles was altijd open. Ook jullie zeiden al jullie dingen. Jullie namen ons helemaal mee, ook in jullie wereld. Waardoor wij ook ons zo erg op ons gemak voelen... dat wij dat ook met jullie willen delen. En jullie geven ook aan van... joh, als je fout maakt, kan je alleen maar van leren. Mm-hmm. Wij zullen je advies geven of wij zullen je aanhoren. Wij zullen je... in jullie inleven en ja. Dat vooral, dat inlevingsvermogen ja. Naar je kinderen. Ja, dat vind ik heel belangrijk. Ja. Want kijk, wij hebben altijd tegen jullie gezegd... als je open en eerlijk bent, dan zijn we een team. Dan kan ik jullie helpen. Als jij niet alles vertelt, kan ik je ook niet helpen. Mm. Dus dat vinden wij heel erg belangrijk. Open en eerlijkheid. Dat ja. Vinden we echt zo belangrijk. Mm-hmm. Want dan, weet je, als je ergens mee kampt, dan... is dat een struggle die je hebt? En hoe fijn is het dan dat je dat kunt bespreken? Mm-hmm. En wij beseffen ons heus wel dat dat niet bij ieder gezin zo is. En waarom dat is dat? Ja, dat weet ik niet. Zijn ouders dan niet open? Worden ouders misschien snel boos? Want dat is echt zo, hè? Als kinderen eigenlijk naar voren komen van... oh, ik vind dit niet fijn of ik vind dat niet fijn... of ze zijn bozig of weet ik wat, ze zijn geïrriteerd... dan kunnen ouders wel eens boos worden. Mm-hmm. Ja, en wat je dan volgens mij creëert, is afstand. Dat weet ik wel zeker. Want hoe fijn is het als je naar papa en mama durft te gaan... en je weet bijvoorbeeld, oké, ze gaan dit niet leuk vinden. Absoluut niet. Maar we gaan er wel over praten en we gaan naar een oplossing ja, precies. Kijken. Precies. Tuurlijk, ook al heb je fouten gemaakt... je ouders kunnen dan even teleurgesteld in je zijn... maar het moet wel, zeg maar... op een bepaalde manier gaan dat ze je wel meegeven van het geeft niet. Je hebt hiervan geleerd. Dit heb je even moeten meemaken om even op je bek te gaan. En dat ga je nooit meer doen zo. Ja, want waarom durft iemand niet naar zijn ouders? Krijgen ze dan straf? Wat is de reden? Ja, je wilt eigenlijk dat je ouders haar... trots op je zijn. Ja, dat is logisch. Kinderen willen dat nu eenmaal. Maar zij heeft het over haar mentale gezondheid. Dus als we even naar jou gaan, toen de tijd... jij was ook niet in het begin heel open. Puur ook omdat je het even niet wist voor jezelf. Ja, ja het is... Heel lang heb jij voor je gehouden hoe je je echt voelde qua van... hé, ik denk dit of dat, maar jij volgde Ruby maar. Toen dacht je van, nou, was dat zo? Nou, ik dacht dat ik het allemaal wel zelf uit kon vinden. En ik dacht van, ik moet gewoon even onderzoeken. Ik moet gewoon even... We gaan maar op een gegeven moment stapelen dingen zich op... en dan weet je het zelf niet meer. En dan denk je van, en nu... En dat heeft zij dus nu waarschijnlijk ook. Ja, dat dus op dat punt van... ja, ik moet het nu wel echt met mijn ouders bespreken. Maar ja, ik wil... ja, ik dacht zo van... ja, ik wil mama er echt niet mee lastig vallen met mijn shit. Met mijn ja, gedoe. Want dat kan ook een reden zijn waarom ze dat dus mm-hmm. niet doet hè, naar haar ouders. Omdat ze haar ouders niet mee lastig wil vallen. Want mm-hmm. Het is echt ook wel zo dat kinderen ook wel degelijk nadenken. Want wij kennen ook iemand...
En die belast zijn moeder er ook niet mee. En dat komt weer omdat zij iets heeft meegemaakt, waar ze dus nu nog steeds last van heeft. Volgens mij een hersenbloeding of een herseninfarct. Daar heeft ze nog steeds last van. Ze is sneller overprikkeld, sneller angstig en noem het allemaal maar op. En dat is voor hem een reden om niet altijd naar zijn moeder te gaan om zijn shit te vertellen of waar hij mee kan of weet ik veel wat. Weet je, er kunnen zoveel redenen zijn waarom je dat niet zou doen. Mm-hmm. En waar we het nu over hebben, over hem, vind ik wel een hele terechte. Ik snap hem ook wel daarin. Dus het is niet dat hij het niet durft, maar hij wil haar niet belasten. Dat kan ook een reden zijn. Maar in het verhaal van Anoniempje denk ik dat ze het niet durft. En ze durft waarschijnlijk haar mentale gezondheid niet helemaal naar voren te brengen. Het is misschien ook omdat ze er niet aan wil toegeven dat het misschien ook zo is. Nou, maar dat doet ze nu eigenlijk wel een beetje. Ja. Ze geeft eigenlijk hiermee aan van, hey, het gaat niet helemaal goed met mij. Maar ik durf niet naar mijn ouders mee. Hebben jullie tips? Ja, de tips die tip die ik zou willen geven is alleen maar gewoon doen. Ja, want het kan van tevoren echt, wat voor reden het ook is, dat je ze niet wilt lastigvallen, dat je bang bent dat ze je niet gaan begrijpen. Dat kan ook een hele goede reden kan, zijn, hoor. Je kan echt allemaal dingen in je hoofd halen van waarom je het niet zou doen en waarom je het dan ook uit gaat stellen. Maar ik denk, je gaat naar mijn ervaring, toen ik het op een gegeven moment heb verteld. En ik heb nog steeds dat ik soms dingen heel lang voor me hou. En dan later waarom weer pas eigenlijk? Ja, dan wil ik het eerst zelf even ondervinden of zo. En dan op een gegeven moment besef ik van, ik kom er niet uit. Dus dan wil ik het even bespreken. Maar ik krop eerst alles inderdaad heel erg op. Net als jij gisteren. Meer dan Ruby eigenlijk. Ja, dan in één keer komen er heel veel dingen uit. En als ik dan aan het praten ben en jullie luisteren naar mij en jullie leven je ook in mij, dan voel ik me ook weer begrepen. En dan kunnen jullie ook, hoe wij erin hoe staan. Hoe jullie erin staan. Of in jou meegeven van, joh, of aan jou meegeven van, joh, heb je dit geprobeerd? Heb je dat geprobeerd? Of komt het misschien niet daardoor? Want jij denkt nu dat het daardoor komt. Maar weet je, je hebt het er gewoon over. Je gooit het in de groep, bam. Ja. En dan gaan we gewoon erover hebben van, hey, wat kunnen we hier aan doen? Hoe kunnen we jou helpen? En dan kan je dat dus ook echt gewoon relativeren. En dat hoef je dan niet alleen te doen. Dus daarna lucht het zo erg op. En als je echt het gevoel hebt dat je het niet bij je ouders kan, kijk dan of je het met vrienden kan bespreken. Ja, of wat je ook kunt doen, is naar de huisarts gaan. Ja, het ligt er inderdaad hoe. En naar de huisarts gaan en daar gewoon aangeven hoe je erin staat. En dan eventueel naar een psycholoog. Want die kunnen ook handvatten aangeven van, want die gaan eerst alles analyseren. Want je moet heel veel vragen beantwoorden. Nou, op het moment dat je dat gedaan hebt, dan krijgt de psycholoog een beeld van je, van van jouw situatie dan. Van nou prima. En dan krijg je handvatten aangereikt. Dat is ook wel een manier als je het niet met je ouders kunt bespreken. Want er zijn zoveel wegen die je kunt bewandelen. Maar psycholoog kost ook weer geld. En als je niet, nou ja, het ligt aan hoe je verzekerd bent. Ja, precies dat. En vaak als je minderjarig bent, ben je nog bij je ouders verzekerd. Mm-hmm. Dus dan krijg je de ouders wel notie van. Maar hey, als jij geholpen wilt worden, zal je toch ergens moeten beginnen. Ja. Ja, en toch is het, wat mij gewoon het meest logisch lijkt, is toch naar je ouders toe gaan. Ja. En weet je wat je ook kunt doen? Dat heb ik ook een keer ervaren met mijn ouders. Toen zat ik er niet zo lekker in. En toen woonde ik al met papa, ik had jullie al, maar toen zat ik er toch niet zo lekker in. Er zaten me toch een bepaalde dingen zaten me dwars. Toen ben ik naar mijn ouders toe gegaan en toen heb ik tegen gezegd, ik wil dat jullie even nergens op ingaan en ik wil dat jullie alleen maar even naar mij luisteren. Niet boos worden, niet reageren, gewoon echt alleen maar even luisteren. Als jullie dat doen en jullie mijn verhaal horen van A tot Z, wat mij dwars zit, dan kunnen jullie eventueel reageren. Maar vooraf even niets merken of zo. Dat is ook een tip. Ja. Gewoon doen. Want waar ben je bang voor? Wat willen die ouders doen? Ja, niets. Ouders zijn er toch eigenlijk voor ook om je kinderen juist te helpen. Ja, en om ze de goede weg te wijzen. Ja, natuurlijk. Ouders willen ook niets liever dat het goed gaat met je kind. Dat lijkt mij wel. Ja, ik weet dat er andere situaties zijn. Maar ik heb niet het idee dat het bij haar het geval is. Laten we er even van uitgaan dat het niet zo is. Dat ze gewoon even kampt met haar mentale gezondheid. Mm-hmm. En dat ze dat voor het eerst eigenlijk wil gaan bespreken. Maar we gaan het allemaal nog verder over hebben. Maar zullen we naar dilemma nummer 1 gaan? Dilemma 1. Probeer ik het zelf op te lossen als ik problemen heb? Of vraag ik mijn ouders om hulp en advies? Wat heb jij vroeger gedaan? Ja, ik heb vroeger vond ik zo en zo anders dan nu.
mijn ouders gaven een andere opvoeding dan dat ik geef aan jullie. Ik denk dat deze vraag eerder voor jou is. Omdat we nu in de huidige tijd leven met social media. En je kan heel veel informatie naar je toe halen via internet. Dat was vroeger natuurlijk ook allemaal niet. Weet je? En ik denk dat het vroeger in mijn tijd zoveel malen anders is dan nu. Mm-hmm. Dus ik denk het beter dat jij die nu kunt beantwoorden. Ja, omdat ik ben best wel soms een persoon die heel erg op mezelf is. En ik zoek dan altijd wel wat dingetjes uit van oké, wat kan ik doen om of mijn mentale situatie te verbeteren of fysiek. Dan zoek ik dat allemaal wel een beetje zelf uit. En dan ga ik daar ook echt mee aan de slag. Want ik heb echt wel heel erg die doorzettingsvermogen. Je hebt heel veel wilskracht. Discipline. Ja, want ik wil echt gewoon dat het gewoon goed gaat. En daar zou ik alles aan doen. En ik kan dan ook echt wel even heel veel voor mezelf houden. En het steeds meer opkroppen. Maar tot op het moment dat ik me alleen ga voelen. En dan, ja, dat zeg jij iedere keer. Ja, en dan denk ik van nee, het moet er nu allemaal uit. Ik moet het nu bespreken. Ik moet nu iemand die mij begrijpt. Die mij ook, die tegen mij kan praten. Die ook inzichten kan geven aan mij. En dan kom ik wel naar jullie toe. Dus dan, ja, ik doe het echt totdat ik het gevoel heb van oké, nu moet ik even. Nou, ik vind dat wel knap, want je probeert het wel eerst zelf. Daar vind ik ook iets van te zeggen. Aan de andere kant zeg ik, joh, doe er niet zo lang over, kom gewoon. Maar het is ook een proces, hè? Ja, dat je zelf in de gaten hebt van hey, wacht eens eventjes, er is iets. Maar ik kan het even niet goed onderbouwen. Want als je het gaat vertellen, moet je het ook ergens wel voor jezelf kunnen onderbouwen. Nou, jij analyseert het voor jezelf dus eigenlijk eerst. En daarna kom je dus eigenlijk uiteindelijk bij ons terecht. Mm-hmm. Nou, wat we meestal doen is dus ronduit praten. We gaan wandelen. Ik laat ook alles vallen. Wat ik ook te doen heb, het maakt me niet uit. Ik laat alles vallen. Ja, dat is echt waar. Ik ga dus ook niet door met waar ik mee bezig ben. Als ik zie dat het niet gaat, bam, ik laat vallen en ik ben er voor je. Mm-hmm. Dat heb ik altijd al gedaan. En dat zal ook altijd zo blijven. Ook al woon je niet meer thuis. Dat zal ik altijd blijven doen, want ik ben jouw mama. Mm-hmm. En papa zou dat ook doen, want hij is jouw papa. Maar in ons geval is het gewoon dus wel een klein stukje dus, hè, voor jezelf. En daarna toch wel er openlijk over praten. Ja. En op het moment dat wij het erover gehad hebben, dan kunnen wij ook echt aan tafel gaan zitten en met z'n allen erover hebben. En zo heeft leven vaak een mooie invulling. En Ruby heeft vaak hele mooie inzichten. En papa kan ook hele goede dingen zeggen. Ja. Ja, en alles bij elkaar geeft jou weer handvatten om weer verder te gaan. Ja, soms voel je het alsof je zo echt erg er even weer bent ingezakt of zo. En dan het echt even bespreken, dat kan ook weer even een soort van, oh ja, ik ga er weer voor en ik ga dit en dit weer zo oppakken en dit en dit. En dan kan ik weer even vooruit of zo. Ja, maar zo werkt het dus wel. Mm-hmm. Kijk, en het kunnen natuurlijk heel veel dingen zijn. Kijk, jij bent echt door een periode gegaan dat je echt wel een soort van depressief was. En mm-hmm. dat had echt wel heel veel te maken met je hormonen. Mm-hmm. Zijn we ook achterkomen, is ook een hele weg hoor. We hebben een afspraak gemaakt bij de huisarts. We hebben een doorverwijzing gekregen naar de gynaecoloog. Je hebt bloed af laten nemen. En met veel lezen. Je hebt ook heel veel mm-hmm. speurwerk gedaan. Ja. Internet, Instagram, noem het allemaal op. Heb je heel veel speurwerk gedaan. En uiteindelijk ben jij dus achtergekomen dat je PMS hebt. Dus die pre-menstruele. Hoe is dat ook weer? Menstruatiesyndroom. Ja, premenstrueel. Waarom komen wij er nou ineens niet uit? Syndroom. Ja, syndroom. Premenstruatiesyndroom. Ja, zoiets. Dat is hem. Ja, dat is hem. Klopt. Moeilijk woord. Ja, wij zijn natuurlijk niet medisch onderlegd, om het zo maar te zeggen. Nou, zeker niet. Maar dat is voor jou ook een hele lange weg geweest wel. Eerst heel lang zelf gestruggeld, toen kwam je mee naar buiten. Het was echt bij jou wel heftig, vond ik. Mm-hmm. Want zij kwam op een gegeven moment naar mij toe en zei, mama, weet je, als het zo doorgaat en ik voel me echt, echt zwaar kut, hoeft het voor mij niet meer. Nou, geloof me. Als moeder zijn, dan word je gek. Mm-hmm. Weet je, what the fuck is hier aan de hand? Wat gebeurt er? Wat is er aan de hand met jou? Ja, jij wordt er nu emotioneel van, hè? Merk ik. Dat was echt heel heftig. En je bent er soms nog niet helemaal uit. Maar het is wel jouw situatie. Klopt. Ja. Nou, hier vroeg even een paar traantjes. Het hoort er ook bij. Waarom kan ik nou niet tegenhouden? Dat is kut. Nou, het is gewoon, je bent een mens. Je bent een mens. Ja, omdat het soms nog wel terugkomt. Ja. Soms het gevoel
dan raakt het me nu wel, als je het zo zegt. Ja, je hebt natuurlijk vandaag ook even weer een soort van mindere dag eigenlijk. Je hebt ook het idee dat door de alcohol komt. Je bent wat minder... Ja, want alcohol verstoort dat proces heel erg met PMS. Dus dan komt het wel dat gevoel weer even terug of zo. Ja. Ja, jij hebt best wel met veel te kampen. Het is bij jou niet één ding. Nee, het is bij jou en dat je dus daarmee kampt, dat het PMS... Je bent hoogsensitief. Nou, dat is dat je heel veel prikkels binnenkrijgt, emoties doorkrijgt, noem het allemaal op. En je hebt ook nog eens een keer misofonie. Dus dat zijn best wel drie hele grote dingen waar je mee kampt en waar jij je weg in moet vinden. Je bent al vele malen stappen verder, maar helemaal terug in het begin. Ja, was dat een hele zoektocht. Was echt wel een ding. Ja, want in het begin wist ik ook echt niet waardoor alles kwam. Waardoor ik me zo kut kon voelen. Ja. En dat die onwetendheid is... voelt ook zo kut en uitzichtloos. En dat je denkt van, nou, je komt hier nooit meer uit. Ja. Maar het is toch omdat ik altijd heb doorgezet. Ik wilde altijd gewoon weten van, oké, hoe komt het? Dus ik ben heel veel onderzoek gaan doen. Ik ben ook boeken gaan lezen. Ook over mindset en over, ja, hoe kan ik ook rust in mezelf vinden? En ja, ik heb meditatie en zo doe ik. En ik doe nog steeds lezen en... gewoon routine in mijn dag houden. Nee, maar weet je, het is wel veel. Het is echt heel veel. En je hebt echt wel... We hebben heel veel gesproken in deze periode. En dat... kijk, als mama er niet was geweest... of gewoon iemand waar ik... als ik niemand had waar ik mee kon praten... dan weet ik niet waar ik nu had geweest. Dan had ik alles nog steeds in mezelf gehouden en... Ja, dat geen idee. Ik heb zoveel gehad aan het relativeren bij jou. En mijn hart luchten bij jou. En jouw adviezen. En de dingen die jij zegt. En dat jij mij soms beter begrijpt dan ik mezelf. Ja, zal dat niet een beetje te maken hebben dat ik natuurlijk iets ouder ben? Ja, tuurlijk. Maar dat is fijn dat je dan bij zo iemand terecht kan. En... Ja, maar jullie zeggen ook wel eens tegen mij van... Mama, jij hebt een gave. Dat heb ik voor mijn gevoel niet, maar... Jawel, dat heeft zij echt. Want soms dan is er iets of dan ziet zij dat wij heel erg vastlopen. En dan zeg je, ja, het is misschien van bovenaf, maar ik moet het... Ik moet dit tegen jullie zeggen. En dan gaat ze ratelen tegen ons. Ja, en dan heel riedig. Of appen. Ligt aan waar ik ben. Als ik ineens... Ik kan aan het strijken zijn. Ik kan op mijn werk zijn. Ik kan... Weet ik voor waar. En als ik in één keer krijg een ingeven, denk ik, ja, maar wacht eens even. Maar dit moet ik jullie allemaal vertellen. Jou of Ruby, dus nou, wie op dat moment dat nodig heeft. En dan ben ik dus echt... Nou, er komt alles... Ja. Eigenlijk zet ik dan alles voor jullie op een rijtje. Ja dat kan zij echt. Als het in ons hoofd echt helemaal gewoon door elkaar is... Ja. Dan kan zij dat helemaal weer zo... Op een rijtje zetten. Op een rijtje gestructureerd zetten. Van dit, dat. Maar ook bij papa. Papa hebben we nu niet meer zo nodig. Maar hij heeft ook periodes gehad waarin hij het ook heel erg nodig had. Mm-hmm. En dat was ik ook echt voor hem. Dus dat is echt wel heel fijn. Ja, jij bent echt wel voor ons het middelpunt in het gezin wel, hoor. Ja. Want jij hebt het allemaal... Ben ik nog een beetje nuttig, hè? Ja, nog een beetje. Nee, maar dat is inderdaad zo, ja. Ja. En dat voelt ook heel fijn dat ik jullie kan helpen. En het voelt ook weer heel fijn als jullie weer je weg hebben gevonden. En het gewoon weer lekker zelf kunnen. Ja, dan brengt het weer wat meer rust in de tent. En dan is er weer tijd voor ook andere dingen. En dan gaat het niet alleen maar daarover. En ja, vind ik wel heel fijn. Maar ik ben natuurlijk hartstikke blij dat ik jullie kan helpen. En ik ben ook echt heel blij dat jullie zo open zijn en aan mij en naar papa durven te vertellen. Of aan maar elkaar. Maar ook andersom, hoor. Maar jullie ook, ja, ook met Ruby bijvoorbeeld, hè? Of met Leven. Jullie kunnen met elkaar ook heel goed praten. Ik weet niet of Anoniemtje broers of zussen heeft. Maar daar kan je ook mee praten. Ja, ik heb ook heel veel aan hun. Ja, want je staat er misschien soms van te kijken hoe je geholpen kunt worden, je broer of zus. Ja, mijn Leven is ook wijs, hoor. Zo. Dat is niet normaal. Dat hij is 17. Toch een sociale jongen. Ja, hij is 17. Jongen. Ja, die kan ook heel goed praten en hele mooie adviezen geven en hele mooie inzichten geven. Dus je denkt, wat de fuck man, je bent nog zo jong. Hoe dan? Hij, volgens mij heeft hij echt een oude ziel. Ja, dat kan, zeggen ze dan wel eens, kan niet anders, hè? Ja, ik vind het heel mooi. Okay, zullen we naar dilemma 2? Ja. Okay. 1-op-1 praten met elk van je ouders apart of liever samen met beide tegelijk? Mij maakt het niet zoveel uit, want ja, ik ben open naar jullie allemaal en ik schaam me nergens voor, ook niet naar papa. Maar omdat papa vaker werkt en zo en jij meer thuis bent, ja, ik werk 3 dagen en papa werkt gewoon zeg maar 5 dagen of soms 6 dagen.
En doordat ik natuurlijk sowieso vroeger al veel thuis ben geweest, ben ik 10 jaar thuis geweest hè, tijdens de opvoeding. En nu 3 dagen werk, ja, ben ik gewoon in verhouding meer thuis. Waardoor, ja. Dat is ook wel heel grappig eigenlijk om even te zeggen. Als wij zeg maar in bed liggen, dan kan het wel zijn dat de kinderen niet lekker zijn. Of ze komen thuis van iets of weet ik wat, ze komen naar me toe. Dan is hier de deur. Ja, dan is hier ons ik bed. Ik moest er ook aan denken inderdaad. En dan lopen ze gewoon helemaal om naar mij toe te komen. Mm. Ze gaan nooit de korte weg naar papa nemen. Nee. We gaan altijd naar jou. Ja. Ja, sorry. Nee, maar wij weten van jou dat jij gewoon altijd wakker wordt van... Ja, ja, maar papa wordt ook wakker. Nee, papa die snurkt gewoon door. Ja. Nee, jullie komen altijd naar mij. Ja, dat is altijd al zo. Gisteravond ook. Ik had Leven een appje gestuurd. Die kwam wat later thuis. Want hij was bezig carnavallen met vrienden. Loopt hij ook om? Hij loopt om. En dan gaat hij me heel zachtjes aantikken. Mama, ik ben thuis, hè. Ja, slaap lekker. Ja, slaap lekker. Dat is wel heel dat is echt heel schattig. Heel schattig. Ja. Ja. Dus die kwam ook helemaal om het bed heen gelopen naar mij. Papa kan rustig doorslapen. Hij kan altijd rustig doorpitten. Mm-hmm. Echt, niet normaal. Ben je daar jaloers op? Nou, nee. Ik denk dat ik het ook wel fijn vind. Het is ook zo gegroeid. En dat is niet voor niets, denk ik. Ja. Ik zou het ook gek vinden als jullie meteen naar papa gaan. Dan denk ik, ja... Waarom maak je mij niet wakker, zou ik dan misschien zeggen. Ja. Kom dan naar mij, of zo. Maar dat komt eigenlijk ook omdat papa heel vroeg op moet ook. Ja. Vaak. En dan denk ik van, laat hem maar lekker liggen. Ja. Wij gaan wel naar mama. Ja. Ja, maar ik weet, ik heb ook niet het gevoel dat ik iets aan papa heb in de nacht. En dan zeg, slapen. Ja, dat is het dan. En jij van, wat is er? Of je, kom maar even bij mama liggen. Ja, dat is het. Ja, daarom, wij gaan gewoon altijd naar jou. Ja, papa's hebben een hele mooie aanvulling op het gezin. En mama's hebben een hele mooie aanvulling op het gezin. Zo moeten we het maar bekijken. Ja. Hey, dilemma 3. Nu al? Joh. Sta ik open voor feedback en suggesties van mijn ouders? Of voel ik me defensief wanneer ze hun mening geven? Ja, dat ligt er echt aan waar het over gaat. Want ik wil heel graag adviezen krijgen en dingen om verder te groeien. Maar als ik bijvoorbeeld, ja, dat heb ik al een keer verteld. Dat als ik een keer een foutje heb gemaakt en dat weet ik zelf al. En jullie gaan daar jullie mening over geven. Dan kan ik heel defensief worden. Ja, maar dit en dit en dit had ik. En even dat lukte op dat moment niet. Ja. Je wil dan nog niet, als je hem zelf al doorhebt, wil je er eigenlijk niet nog een keer op gewezen worden. Ja, dan denk ik van hou maar gewoon je mond. Hou maar gewoon lekker je bek dicht. Nu hoef ik echt niet jouw advies. Ik vind dat jullie op zich wel openstaan voor adviezen van ons. Ja, ik ook. Ja, je hebt wel eens dat je inderdaad niet gewezen wilt worden op dat foutje die je dan hebt gemaakt of weet ik veel wat. Ja, bijvoorbeeld laatst ook, toen zaten we met z'n allen op de bank en dan had Ruby even een paar dingetjes. Ja. En dan zeggen wij eigenlijk gewoon wel de waarheid, hoe het gewoon is. En dat is dan op dat moment zo kut soms om te horen. Maar je gaat er wel over nadenken. Ja. En je gaat wel van, dat had ik echt nodig om gewoon daarmee aan de slag te gaan, inderdaad. En ja, weet je, ik ben een hele lieve mama. Maar op een moment dat ik merk dat het niet goed gaat, dan ben ik niet een vrouw die jullie met fluwelen handschoentjes aanpakt. Je krijgt van mij gewoon de keiharde waarheid te horen. Ik ga dat niet helemaal zitten vergoeilijken. Nee, ik zeg echt waar het op staat. En dat vinden ze niet altijd even leuk. Het komt ook best wel hard aan. Maar uiteindelijk, inderdaad, wat je zegt, ga je erover nadenken. Ja. Ja, en dan ben je eigenlijk heel dankbaar dat je dat allemaal gewoon even hebt meegekregen. Van, oh ja, het is echt wel zo. Ja, ik moet hier. Ja, ik weet ook niet waarom ik dat heb. Ik ben dan niet zo liefelijk. Dat moet er gewoon uit. Bam, wat doe je nou allemaal met je bek? Maar dat is dan wel even dat je denkt van, oké, ik moet inderdaad gewoon even mouwen opstropen. Oké, en door. Ja, weet je, het leven gaat niet over rozen. Klaar. Nee. Je krijgt altijd met situaties te maken die gewoon echt niet leuk zijn. En fucking irritant kunnen zijn. Ja, maar je kan het gaan ontwijken en het verlicht het even. Inderdaad. Dat heeft geen zin. Maar het komt elke keer weer terug. Dus als je het gewoon er doorheen gaat en het aangaat en kijkt van oké, hoe ga ik handelen? Hoe ga ik dit doen? En er gewoon voor gaat. En dan als je er overheen bent, als je het hebt doorstaan, dan ben je trots op jezelf. Ja. Dat het wel is gelukt. Nu is het wel zo dat de meeste pubers, die gaan heel erg tegen hun ouders in. Die zullen ook niet zo snel iets van hun ouders aannemen. Die zijn er echt. Dat is eigenlijk wel een beetje... Dat is eigenlijk wel heel erg normaal. Mm. Maar ze zeggen ook wel, hoe harder een puber tegen jou ingaat, hoe beter het is voor later.
Oh, dat doen jullie dus niet. Maar... ja, nee. De... ja, maar jullie krijgen wel de gelegenheid om tegen ons in te gaan. Absoluut. Ja. Ik krijg ook wel eens wat voor me kiezen met jullie. Van, hé, hey, mam, dit of dat, of zo, of zo. Dan denk ik, ja, vind ik niet leuk om te horen. Maar jullie hebben wel gelijk. Dan word je ook defensief. Ja, dat word ik ook. Dat vind ik echt niet Maar grappig. Uiteindelijk denk je wel van, oh ja, ja. Bedankt. Ja, voor, ik moet er ook wel iets mee dan. Ja, ik leer ook nog elke dag. Maar wij, jullie leren niet alleen van ons, maar wij leren absoluut ook van jullie. Mm-hmm. Weet je, want doordat je kinderen hebt, wordt er ook een spiegel voor gehouden, hè? Mm, ja. Ja, je moet af en toe aan de bak als ouder. Hoor. Confronterend zat, inderdaad. En dan moet je ook nog voorstellen dat een van jullie lijkt dan meer op mij of op papa, weet je wel. Dus daar word je ook nog mee geconfronteerd. Van, oh, ja. Ja, ik herken het. Ja, heel herkenbaar dit. Ja. Nee, dat is wel leuk. Maar ik kan me voorstellen dat heel veel jongelui zeggen van, ja, daar ga ik naar mijn ouders toe. Ik ga het echt niet allemaal zitten aannemen. Ik zou toch eigenlijk een klein beetje ervoor open gaan staan. Als ze iets zeggen, je hoeft ze niet dat met gelijk te geven. Hoef echt niet. Maar ga er even lekker over nadenken met je bek. Hè? En dan kan je later er nog op terugkomen. Ja, maar soms, sommige ouders kunnen ook echt wel een beetje, omdat ze dan echt een beetje boomerachtig zijn. Ja, dan kunnen ze, dan snap ik dat tieners denken van, ja, hou eens je mond. Of dat ze dan, vroeger hadden wij het zo, ja, rot op. Vroeger was vroeger, nu is nu. Moeilijk, dat zeggen jullie dus ook nooit. Heel soms haal ik het wel eens naar voren om een voorbeeld te geven van, dan zijn er situaties zo van, die middelen die er nu zijn, die waren er vroeger niet. Mm-hmm. Dus dan geven wij wel zo'n voorbeeld van, ja, hey, maar dat ging in ons tijd, ging het zo. Maar tegenwoordig kan dit allemaal. Ja, klopt. Maar jullie doen het niet op zo'n irritante manier van, dat het nu zo... dat het niet zo mag zijn zoals het nu is. Nee. Ja, dit is alleen van besef hoe dat vroeger zo was en nu gewoon anders. Ja, om ook gewoon een voorbeeld te geven van hoe het dan in onze tijd ging. Ook om jullie dat te leren, zeg maar. Ja, ik vind dat wel leuk om dat soort dingen te horen. Ja. Van, oh ja, ik soms denk ik echt van, ik wil gewoon soms even in die tijd leven. Ja? Ja, oh, nee, gewoon zonder mobieltje, zonder die app, zonder... Ja, jij hebt het meegemaakt. Ja, maar juist zou je dan zeggen, ik wil terug in die tijd, toch? Ik heb dat niet. Ik heb het gewoon echt niet. Maar ik kan ook gewoon heel makkelijk met een mobieltje links laten liggen, hoor. Ja. Als ik met dingen bezig ben, taal er niet naar. Ja, maar met mijn dingen waar ik allemaal mee bezig ben, ook met werk, heb ik ook heel veel mijn mobiel nodig. Ja, maar dat is ook zo. Dat klopt ook in jouw geval. Ja. Maar ik denk het vele met jou. Daarom. Maar op school mag het nu niet meer, hè, die mobieltjes. Ja, heftig. Nou ja, op zich wel oké. Okay. Ja, verleven zeg je, boeien. Ja, joh. Het is allemaal net hoe je er zelf in staat. Ja, toch? Ja, ik zou dat niet zo leuk vinden, omdat ik, als ik op school was en ik had geen zin in mensen, dan ging ik met jou bellen. Op het toilet? Op het toilet zat ik mijn broodje te eten. Ja. Oh, hey, maar even nog een tip aan Anoniempje. Ga echt met je ouders praten. Ja, het lucht echt op. Ja, kijk hoe het gaat lopen, het gesprek. Geef bijvoorbeeld aan van, goh, ik wil even een gesprek met jullie voeren. Ik wil graag dat jullie even naar me luisteren. En hopelijk kunnen jullie mij begrijpen. Ja. En ik hoop dat jullie je kunnen inleven in mij. Ja, en mocht het niet zo zijn, kijk of je een vriendin kunt vinden waar je mee je kunt praten. En anders kan je altijd nog naar de huisarts om een afspraak te maken, om een doorverwijzing te krijgen voor de psycholoog. En dan ga je daar een afspraak maken en dan word je ook geholpen. Maar ik zou er zeker niet zelf mee blijven lopen, want dat is voor niemand fijn. Je moet echt altijd even je hart kunnen luchten, erover kunnen praten. En ja, dat heeft jou ook geholpen. Jij bent daar een heel mooi voorbeeld van. Ja, zeker weten. Dat is echt zo. Dat kunnen we je zeggen. Ja, ik hoop dat je gaat lukken. Ja, heel inderdaad. Veel succes in ieder geval. Heel erg bedankt voor het luisteren en of kijken naar de 7e aflevering van de podcast. Heb je nou ook een hartig gedoe, dan kan je die lekker insturen via onze Instagram in DM. Hartepraat.podcast. En wie weet gaan we jouw hartig gedoe behandelen, bespreken. Ja, hebben we zin in. Tot de volgende aflevering. Bye bye. Doei doei.